Timan, ik is moe, jong. We zijn aan het praten met heel naar vaker gauw. But anyway, waar was jij, jong? Weet jij? Ik is al zo moe van parties. Kan hier die festival niet maar voorbij gaan? Nog, nooit, jong. Ze zijn nooit weer zo, niet, bro. Voelen we met die festival kan vereerbaar, jong. By the way, dat was zo aan de onschuldige gezichtjes. Dat is s'nachts de goeders aan van broek. Nou laat we een keer mee, ik was daar. Wat, waar het gebeur? Die meisje kinders zijn liever niet zo onschuldig. Hulle doen die griebelijkste goeders. En hij neemt die koor daar. Kom in. Hallo. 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 Jammer om te praten. Ik wil niet weten of Eva hier bij deze is. Eva is nou hier, maar je kan die om te komen zitten. Ze kan zeker nog enige tijd wees. Nee, dat is een rij. Ik zal maar later weer terugkomen. Nee, je moet niet lopen, is onnodige moeite. Ja, maar je ziet met die koor daar. Kom zit. Je kan zien, je is moe. Nou, kan jullie mij dadelijk zeggen, hoe kom je zo staan? Is ons aan stil? Ja. Oh, sorry. Ik heb eerst achtergekomen. Verbeeldig me, was het voor jou wat ik gisteren aan bij de huisparty gezien heb. Amia. Ja, dat was ik, maar ik beloof, ik het vroeg huis toe gegaan, ik beloof. Kutlie, ik was rechtig waar niet bij die dingen zo aan te draak bij die party. Nee, als je nu nog aan jezelf moet me verduidelijken. Ik is misschien je boyfriend of je broer. Gepraat van je broer. Als hij moet eten, als hij moet horen, hij is er aan het aangevangen. Ik wil die baby's. Moet alsjeblieft niet mijn broer vertellen wat je gisteren aangezien hebt. Alsjeblieft, ik smeek jou. Ik zal enige iets doen. Enige iets. Enige iets. Rerig. Oké. Mia. Staan zo'n beetje op. Maar draai zo'n beetje om. Daarachter. Is dat nou al wat ik moest gedoen het? Nee, dat is jou niet. Als jij wil, heb je je broer op zijn. Moet je samen mijn kamer toe gaan. En voor mij bevredig. Hoe bedoel je bevredig?
Maar ik weet niet, je verstaat niet Afrikaans. Je moet nog zeven Afrikaans praten. Dus je gaat nu samen met mijn kamer toe. En dan trek je voor je kalit. En dan geef je me wat ik zoek. Dan ga ik je geheim bewaren. Oké, okay, maar moet me niet eens zeer maken, alsjeblieft. Je moet nog een tikje. Kom. Jee! Ik is mis ook hier. Ik had ook die geheim gehoord. Ik zoek op of ik praat. Wacht. Wat is de kat gaan hierin? Wat probeer je doen, meneer? Waarom stress je? Ze zal het kan handelen. Je hebt zelf gezegd dat ze schrijven. Nu kom eens maar klaar, voor je wat kom. Zien wij nou eindelijk hier zo zien als Jim? Jij lieg! Jij dank ik een stupid! Jij trek aan jullie kleren weg! Nee man, even man, je verbeeld je! En jij, Mia, je gaat nu niks zeggen! Maar wat moet ik zeggen? Het is dan ook klaar zo. Heb je jou gevoerd, Mia? Nee, hij heeft mij niet gevoerd. Los het nog niet, alsjeblieft. Tje, wormes. Los het. Niet makkelijk, ik ken niet die goed tussen niet. Blijf jij liever stil, Kutli. Mia, moet ik jij loop. We gaan praten bij een andere plek, waar we niet bij je zien. Eva, moet alsjeblieft niet slecht van mij denken. Moet ook niet mijn broer hiervan vertellen, alsjeblieft. Ik smeek je. Ik versta niet. Ik ken Jura niet zo niet. Hoe kan je wel samen met mannen slapen? En nog als al twee van hulle. Ik heb niet een kiezen gehad. Nie. Ik heb rechtig niet een kiezen gehad. Nie. Hoe bedoel je dat je een kiezen gehad niet? Ik heb Jura een gevraagd geforceerd. Toen zei je nee. Nou, wat is dit? Oké. Ik zal jou zeggen, maar beloof dat het niet tussen ons twee blijft. Ik beloof.
Dat zal niet tussen ons blijven. Ik was bij een houseparty. Kutli was ook daar. En hij het gezien hoe ik draak samen met mijn vrienden gebruik. Hij het alles gezien. Zo, so, toen bleek mij Leon. Ja, hij het gezegd als ik niet seks met hem zal eten. Zal hij mijn broer vertellen dat ik die aan draaks gebruik. Hoe kon je zo'n oosel geweest het? Je kon hem als man het gelost het dat ik je broer heb zei. Toen vang je iets erger aan. Om met twee mannen te slapen. Ik heb het gedaan om te verhoed dat mijn broer uitvindt dat ik die aan draaks gebruik. Weet je, dit is beter om te herkennen en te zeggen is jammer als je een fout gemaakt hebt. Als wat je nog aan iets doen wat die probleem met erger gaan maken. Ik hoop maar net dat je broer gaan te kwaad wees, als hij die goed moet uitvinden. Hij is niet hier nie. Hij is bij zijn girlfriend. Maar ik zal zeker maken, hij vindt een nooit uit. Boeta, ik dacht aan Boeta is niet bij de huis nie. Sies, ik heb alles gehoord. Alles. Dit was dit hier een keer, asseblief, moet nie vir my kwaad wees nie. Een keer is hopeloos te veel. Wie sê die ding gaan nie weer gebeur nie? Moet nie so klink nie. Hoe kan jy wil sê ek moet nie so klink nie? Ek is geskok en jy het my seer gemaak. Ek het nie van jou verwag nie. Om nou te huil sal nie help nie. Ik hoop maar net die was een les voor jou. Jij is niks weer van mij. Mijn ma heeft niet hoeren groot gemaakt. Poeta, moet niet weer zo zijn. Kienan, je kan niet zo praten met je zuster. Allemaal maakt fouten. Even jij hebt ook fouten gemaakt. En niemand is perfect. Je zal niet verstaan. Je weet niet wat het aan een man doet als een man zijn zuster zo optreedt. Als een mens wil praten, dan wil niemand luisteren. Maar zodra dingen beginnen aan te eten, dan wil hulle beginnen optreden.